Je hoort vaak over tienermoeders, meisjes die jong een kind hebben gekregen. Maar waar zijn de tienervaders? Die lijken niet te bestaan. Die nemen geen verantwoordelijkheid. Is dat wel waar? Ik ben zelf een tienervader. Jongens die jong een kind hebben gekregen. Mensen denken dat wij niks van bakken. Voor de buitenwereld hebben wij een slechte naam. Egoïstische jongens die alleen hun lusten volgen. Onverantwoord gedrag. Dat wij de zwangerschap liever kwijt dan rijk zijn. Maar wij vaders hebben ook een hart. Ik kreeg een kind toen ik 18 jaar was. Leven was niet makkelijk. Leven was niet mooi. Maar nee, ging er 100% voor. We hadden een relatie en alles ging goed. 2 jaar later kregen wij een gezin. Ik ben blij, want ik heb een eigen kind. Na ruzies en problemen gingen we uit elkaar. Tienermama ging weg met mijn kind. Ik ben beland bij een vriendin die nu mijn vriendin is geworden. Ja, ik had het moeilijk en kon mijn kind niet zien. Ik was kwaad, ik was boos, met pijn en verdriet. En ik gewoon het leven door. Met veel doorzettingsvermogen is het gelukt om mijn dochter te kunnen zien. Ik heb contact met mijn dochter van 1,5 jaar, die niet goed kon praten. Maar wat ik wel verstond is, I love you, vader. Wat ik wil zeggen, is dat het niet altijd gaat over tienermoeders. Ik zeg dat wij als tienervaders ook moeite doen. Wij zijn niet altijd degene die onze kinderen in de steek laten. Mensen zijn en blijven mensen. Mensen maken fouten. En daar heb ik van geleerd. Kinderen op de wereld gezet. Neem je verantwoordelijkheid. Wees een vader. Be a dad. Beter dan je eigen vader. Zorg goed voor je kind. Want iets beters dan dat bestaat niet. Je hoort vaak alleen over tienermoeders. Alsof wij vader niet bestaan. Kom uit het donker. Stap in het licht. Laat zien dat wij het ook kan. Laat zien dat wij het zijn. Laat zien dat wij verantwoordelijk zijn. Laat zien dat wij het waard zijn. Kom uit het donker en stap in het licht. Nu sta ik in het licht. Ik wil een goede vader zijn. Een goede vader voor mijn kind. Ja, papa had het liefst ook een heel mooi gezin. Met mama, jij en ik. Want ik wil er voor je zijn. Maar meid, je bent niet bij mij. En dat doet me zoveel pijn. Ik wil niet zeggen dat moeders slecht zijn. Maar waar is mijn kind? Dat is ook voor mij. Maar je mag niet bij me komen. Want mama is bang dat ze mijn nieuwe vriendin voortaan ook gaat zien als mama. Papa heeft je niet verlaten. Papa laat soms tranen. Voor dit mooie prinsesje, mijn eigen mooie dame. Je bent nu niet bij mij, maar altijd in mijn hart. Ik zal er altijd voor je zijn. Ik ben een trotse tienervader. In het begin was ik puur, maar ik ontdekte dat sprookjes niet bestaan. Baby, de appel smaakt zuur. Een ton vol met liefde, vlinders in mijn buik. Met mijn hoofd in de zevende hemel en zoet fruit. Eet smakelijk. In mijn leven de eerste keer, mijn ogen zijn geopend en baby, je doet me zeer. Zogenaamd naar je werk, maar je chillt met je ex. Zogenaamd een villa schoen, maar je draagt een Air Max. Waarom verzin je fabels als verhalen als Sinterklaas? In de familie ben je de zwarte schaap. Iets begint te prikken, je steekt in mijn hart. Pijn in mijn hart als een doorn in mijn voet. Tranen springen in mijn ogen als het regen van boven. Ik hou een rivier, want ik kan het niet geloven. Je hebt me echt bedrogen. Hier zit ik dan, ik hoor geen stemmen. Niemand te bekennen, geen ziel die me warm. Nee, ik ben alleen, het is zo koud. Buiten is het grijs,
De sfeer wordt grimmig, het is herfst in mijn kamer in het donker achter ramen shit. Ik zie het niet meer zitten, begint het goed te bitten. Ik geef het op, ik wil springen uit het raam. Vliegen als een vogel, maar mijn tijd is nog niet op als een kreef. Kruip ik weg in mijn schulp, ik schreeuw zonder stem. Ben op zoek naar steun en hulp, yo het vriest over hier. Nog steeds krassen in mijn hart, net als mensen schaatsen over ijs, kriskras. Mijn hart die schreeuwt het uit, kriskras, maar later krijg je spijt. Kriskras, je mist de eerste prijs. Kriskras, voor een tappel in de roos is meestal een overwinning. Maar deze keer niet, want ik heb veel verdriet. Dit is de eerste keer en ook de laatste keer. Want zoveel pijn in mijn hart wil ik nooit meer. Nee, ik neem mezelf in bescherming. Doe mijn hart achter slot, een grendel in een schatkist. Een zwarte diamant en pak de sleutel en gooi het de brug af. Alleen de ware kan het vinden. Eerst mijn sleutel en dan mijn schatkist. Dit is mijn manier om te zien dat je van me houdt. Een one persoon en niet ijskoud. Bevrijd mijn hart en doe mijn deur open. Neem de tijd voor me. Geef me kracht met de zonnestralen van de zon. Het duurt even, voordat mijn winter zomer is. Begrip is liefde en liefde is begrip. Ik stel mezelf weer open, stel me niet teleur. Ondanks alles, ondanks alles geef ik liefde een nieuwe kans. Geef ik liefde een nieuwe kans. Ondanks alles geef ik liefde een nieuwe kans. Ondanks alles geef ik liefde een nieuwe kans. Dus we zijn wel bezig geweest om de jongeren te laten vertellen wat zij wilden vertellen. En we hebben ze constant ook gewezen op het feit dat het door heel veel mensen gezien gaat worden. Dus dat ze ook ieder moment ook konden uitstappen en ieder moment ook konden zeggen van nou, ik heb leuk dit project, ik heb een verhaal geschreven, maar ik wil het niet voor de televisie doen. En ook als je soms, soms dan vertellen ze ook wel iets wat echt heel heftig is, echt heftig. En dan zou je heel heigerig kunnen denken van, oh ja, we moeten dit gebruiken. Maar wij hebben gezegd van, de jongeren moeten vertellen wat zij willen vertellen. En daar zijn wij ook bij gebleven. En dat is wat Anousha ook zegt, omdat wij zo met de jongeren betrokken zijn, dat je ook niet als een willekeurige productiebedrijf die binnenkomt en zegt van, nou, we gaan iets maken en we gaan scoren ermee.